De katel van bij de gas zet gaan een kiri. Agua Maria dan dan douw avisere non teken parzak. Două visere. Douw avisere. Două vis brezer pagret di joaco. De neus van goed douw is Maria. Ja. Wel van Maria van bekasse de stu blenen. Wa entre Neuville Vitas Agaras. Ja. Am Casadeno Robert Trancheo. Am een kleuze Trancheo, het is een paar diever benakken. Hij was er een pehuiger goede Christie. Dat was in Trancheo, zei. Hij was die ton waarom gies, de werkatel, 2-3 kilometer. Waar erin, dat erin in de noordwest. All'esa la trancheo na he. All'esa la trancheo wil nou in Gulu. In Gulu. Bravo a naam, dat goed zijn. Bravo, Tummer nam ze geer, toen we. Als je mercatel, want je met de goesket, want laten de menajo, boete de Rignello, de Greuwer, leg wat plus, bravo ding, toen met de noord zijn ook. Het is niet alleen gebeuren, een breed, van Zawet, Lara ding, prima, dat hij dat occupio aan trancheo, en dan toen ligt dicht dan ook. Maar, staat er dan. En waar ook. Van Marie waren in Braas, hij dus Neuville Vitas, de Aras. Zijn van Marie, a commencem kleewet, er boulejo, ik huitelet in drodom de schoen, boulejo mitrailleus, een officier en hij was een kleewet, progrès, prarifom rema. Hij had in een benake duellag, die wat die gassen aan nurs deed, en wat waren er ook. Hoe wel echt man was dat? En hoe een man met een boulejo tremin. Ik wil samen, hij dreist om. Hij dreist, ja. Ik wil samen. Ja. Misschien bij Iselwallig om bij het vallen toe. Vallen toe. Oh, toe. Dat goeie wat bernet. Wat bernet, dan ja, maar pever, ook pever. Toe de regime. Mijn regime, maar had wat met een bataljon. Ah ja. Met mij bepreeg Willem Kim, mijn compagnon is mijnen. Ah ja. Willem Manalbet. En dan, zo dat, dus ik blaas, il Bresel, naar wil netra, naar waar netra. Ah bon. Je met pissen zo juist in Drodinga. Juist in Drodinga, die kameraden in Drodinga. Want het is wat heet, kan met Eusie, dat geleden gezegd. Ja. Welke spel? Waar man? Waar man? Ah, Parazo, trimmen. Nou, waar met Andra, pa goeie nobis, waar ik denk, die waar ik ben, die negischen, waar zo'n nobis stonden. Ja. Pa glijwa boulejo, zuzul, mitrailleuse, goeitellet, daar is ten warman. Ja. Als het ten warman albe. A Brema, arin kat urjo, da wond, lehal, maar niet dat doen lehal, die dat som lehaman, Lara toen treffen Lara dingen. Ja. Als het, wat Lara dingen gereest doet, hé, alle bayonet, allemaal, bayonet au canon, bayonet au canon, agaro, dat doet. Nou, voilà, die hastabiyo, no? Darrik. Zeer aan neef, hè? Ah ja, min darrik dek na het. In hetzelfde net. Again we parket, bitte rabers. Dat pis parket, bitte rabers. Hier, lieden. Die gaan met bitte rabers. Plein, plaat, een dool. Ja, klein. Ah, klaar. Ding de weder. Ja. Ze wat dus de beur hebben. Ze hadden gebeuren en brengen wat er ooit zo, PBC. Ah ja. Ja. En min darrik, waar gaat een Almantek. Ja, een Almantek wat we vinden goed om er is een eetbaar zo'n trancheo. Ah, ja. En in plaats van noos, die vestignet orgel pitch, die ragan trancheo. En Brema, Francis en na, dat steeds hardy. Een mitrailleuse hoe je daar is. Ah ja. En je man de wond einig daar is hij. Want dat ben je. En je hem daar reed. Die geeft man daar reed, nu zijn die juist,
Met maison, je vois 1 kilometer bijna. De kilometer. 1 kilometer. Het is ook Dus, hier. dus een net. Ah ja, ah ja. Raak comment c'est doit. En allemaal de dingen warm. Want je bepaalt goed, pinoos, als je zin no dreistom, puis je wil een ding bij de koeia. En dan hij bereid o zin, Ah ja. en dan hij adapte u bulejo, en dan hij agoeia bregeia ru. Ah. Ik heb bregeia ru, maar wat de hoel zei. Dat moest je dan. Ja, agar heb je ru, Ja. Kan ik a nog? bregeia ru, manchon beet. Ah, non. Non, Oh, niet ja. maar manchon beet. Non, non, dan heb je ru. Oh, maar Gerbrago ru. ja, ja. En dan zeg ik, tutsa.